Dit is de Oekraïense Natalia. Ze vlechte van de oorlog in haar heitelaan en op 3 april 2026 is ze precies 4 hier in Friesland. Ik herinner mij de dag wanneer de oorlog kwam. Samen met mijn man, wij hebben gehoord grote explosie. En er was zo gevaarlijk, omdat het Russische leger was heel vlakbij van onze dorp. Er was heel veel huizen verwoest en heel veel mensen doorgeschoten. Mijn zus belde mij en vraag: ik ga naar Nederland, wil je mee? Ze kwam te jaren met haar zus deze kant op. Haar man die moest ze efterlitten. Doet ze in Friesland nu een kaam, ging ze eerst aan het werk als psycholoog en assistent bij het Stellingwerfcollege in Oosterwolde. Maar haar grote passie leidt bij muziek. Nou jouwt ze les ons aan 20 mensen bij Cultuurcentrum de Woordzang als jongdocent. Ik heb geboren met mijn stem. Ik krijg mijn stem van mijn moeder. Dit is mijn beroep. Dus ik ben heel blij dat ik heb gevonden deze mooie, bijzondere muziekschool. Vooral voor de jonge leerling wie de taalbarrière in het begin een obstakel. Maar dat had de willen van het jongen net in de wijstien. Ik ben er nou helemaal mee. Ik vind het heel leuk. Ze maakt soms grapjes en ze is heel lief. En het is gewoon heel gezellig. Maar Ze doet echt heel leuk de zangles en ze is ook heel aardig. En ze zegt ook duidelijk hoe ik dingen moet doen en hoe het beter kan. Naast dat ze jongles jouwt, stiert ze zelfs ek geregeld in de spotlights. Zo stier ze in 2023 nog op de middenstip bij SC Heerenveen, dat ze het Frieske volkslied jongen mocht. Het was vol en het was zo spannend. Maar ik heb gehoord zo veel grote geluid met 1000 stemmen dat samen met mij hebben gezongen. Ja, het was bijzonder voor mij. En denk ik zal nooit deze vergeten. Natalia had haar plak in Friesland meer als voen. Maar hoe zocht ze naar de toekomst? Ik ga straks misschien naar Oekraïne komen. Maar ik wil graag blijven hier, omdat ik heb een nieuwe beroep gevonden. Een nieuwe baan. Ik ontmoette hier heel mooie, aardige mensen. Heel getalenteerde mensen. En ik zie mijn toekomst hier.